De mier en de eekhoorn stonden op het strand. Het is een bijzondere reis, zei de eekhoorn. De mier knikte. De zon daalde over de zee. Het was een warme dag. En de lucht boven de zee trilde een beetje. Het woei niet. En de zee lag er glad en roerloos bij. Terwijl ze daar zo stonden, begon de zon plotseling veel sneller te dalen. Kijk uit! Riep de mier. De zon kwam met grote snelheid in de zee terecht. Het water spatte hoog op, siste en dampte. En leek wel te koken. Het was plotseling donker. En de sterren kwamen haastig tevoorschijn. In de zee stak de haai zijn hoofd omhoog. Auw! Brulde hij. Verschrikkelijk! Zei de haai. Terwijl hij het zweet van zijn voorhoofd wiste. Het is daar heet! Niet lang daarna kwamen ook de dolfijn, de rog en de inktvis, sommigen met geschroeide vinnen of zwart gebrakerde schubben, het strand op. Terwijl de vliegende vis kermend boven in hoofden land inwaarts vloog. De zee lag er glad en roerloos bij en de maan scheen zoals hij meestal scheen. Tegen de ochtend kwam de zon weer uit de zee tevoorschijn. Hij vloog met grote snelheid de lucht in. En het werd mild en licht op het strand. Nog half slapend zochten de haai, de rog, de dolfijn en de inktvis het water weer op. De mier en de eekhoorn vielen om van de slaap. Juist toen ze hun ogen sloten, vloog boven hun hoofden de vliegende vis terug zeewaarts. Eigenlijk, zei de mier, weet je nooit precies wat je aan de zon hebt. Maar de eekhoorn hoorde hem al niet meer.